Begin maart mishandelende vrouw te Germa en vriendinnen 2 homoseksuele maljen en letterlijk nog eens 2 vrouwen. Dat gebeurde op het treinstation van Snits. Daarbij waar tocht on homo haat, maar dat hier net het geval. Daar is geen sprake van, heeft mijn cliënt gezegd. Er zijn wel lelijke woorden gebruikt en zij hebben zelf ook lelijke woorden te horen gekregen, maar dat betekent niet meteen dat er sprake is van homohaat. De officier van justitie is het daarmee eens. Kijk, er ontstaat onenigheid. Zij zouden worden uitgescholden omdat ze buitenlanders zijn. Nou, dan krijgen ze in de gaten dat het om homofiele mensen gaat. En dan om ze flink te raken, worden ze dan ook uitgescholden en ontstaat er ook mishandeling, agressie. De vrouw had een trauma oerhouden om gebeurtenissen uit het verliezen. Dat had invloed op haar handelingen. Ze had psychische problemen en zit daarom in therapie. De rechtbank heeft al besloten dat ze behandeld moet worden, dus daar is men al mee bezig. Laten we die behandeling vooral niet doorkruisen en naar voren kijken. Ze blijft in het kader van die behandeling waarschijnlijk zo'n 16 maanden achter slot en grendel. Dat is ook heel fors. Maar dan hebben we ook maximaal kans dat het niet weer gebeurt. Advocaat Korteling vindt de straf van een iercel onder betingst te heeg. Hij en zijn cliënt ben wies maar de therapie. Ze staat hier zelf achter, ze heeft gesproken met deskundigen en ze heeft ook op de zitting gezegd: ik wil die behandeling volgen, afmaken, ik ben daarvoor gemotiveerd. De zaak van de orenvertochten is nog net inhoudelijk behandelen.